In Sporthal de Wetteling wist Oranje-Wit zich zondag te kronen tot kampioen in de overgangsklasse. In de korfbalderby tegen naaste concurrent SVOC 01 werd het 10-13 in een spannende wedstrijd. Ja, het was wel een thriller, ja. Eerste helft hadden we echt wel last van de spanning, denk ik. En ja, we hadden wel in de rust ook wel het vertrouwen en ook uitgesproken. En gelukkig dat de ballen vielen. En dat we uiteindelijk toch gewoon nog wel gewoon goed flink gewonnen hebben, denk ik. En laten zien dat we beter waren. Ja. Ja, want het ging eigenlijk gelijk op. En op een gegeven moment, tweede helft, liepen jullie uit naar 6-9. Toen was het denk ik het pleit beslecht. Ja, op een gegeven moment, we hadden al eerder volgens mij een gat van 3 doelpunten. Toen kwamen ze bij tot 2. En op een gegeven moment toen we 3-4 doelpunten voor stonden, toen dacht ik wel van nu is het gedaan. Ja. Ja, want je zag in de eerste helft voornamelijk dat echt de spanning er wel op stond. Ja, ik denk dat we de laatste wedstrijden al wel gewoon last van hebben dat de ballen niet vallen. We creëren heel veel kansen en we houden het vertrouwen dat doordat we veel kansen creëren dat er ook wel ballen bij invallen. Maar het was nu wel de eerste helft met 4 doelpunten wel echt heel mager. En ja, gelukkig dat de tweede helft met alle kansen die we toch creëerden dat er toch ballen invielen. En dan trek je toch de wedstrijd naar je toe. En vanaf de eerste wedstrijd in de zaalcompetitie stonden de Leunse korfbalsters al aan kop. Het viel dus te verwachten dat Oranje-Wit kampioen zou worden. Nou, dat klinkt natuurlijk heel arrogant, dat is niet zo. Je moet ze allemaal maar even winnen en het ziet er allemaal heel makkelijk uit wat de meiden doen, maar dat is natuurlijk hartstikke lastig. En dat zag je, dankjewel. En dat zag je de eerste helft natuurlijk, dan krijg je veel kansen, maar dan maak je ze niet af. Dus ja, spanning. Maar het lijkt allemaal zo makkelijk, maar het is allemaal zo moeilijk. Dus ja, echt super dat we zoveel winnen. Ja. Ja, de kracht is gewoon samenwerking en je ziet het vanaf het eerste team en tweede team, dus gewoon één groep. En het is gewoon een hele brede selectie, waarbij we gezegd hebben, ja, het zijn er 11 en de meiden onder elkaar klikt gewoon goed. En ja, ik denk dat je dan echt de kracht hebt gehad van het team, samenwerking, super. Ja, voor jou was het een bijzondere wedstrijd als ex-coach van SVOC. Speelt dat ook nog een rol? Bij mij wel, dat geeft wel extra spanning en ja, goed, dit is toch je oude clubje en daar word je nu tegen kampioen. Maar ja, mensen kennen mij ook, ik wil altijd alles winnen en ik wil, dus ja. Het kampioenschap betekent ook promotie naar de hoofdklasse. Ja, zeker, denk ik wel. Wat ik van de week al zei, ik denk gewoon echt wel dat wij het team, ja, de teamwaardig is om in de hoofdklasse te spelen. Dat hebben we de afgelopen jaren eigenlijk ook wel laten zien. En met alles wat er nog aankomt, moeten we daar gewoon zijn. En, ja, gaat ook wel lukken, denk ik. Ja. En buiten mag ook nog een mooi feestje als het goed is. Ja, buiten gaan we ook wel heel erg ons best doen om bij de bovenste 4 te komen. En ja, eigenlijk het doel wat we gesteld hebben is dit seizoen een klasse hoger. Nou ja, het veld dan ook maar gelijk maar naar de topklasse. We gaan het proberen, het zal lastig worden. We staan 1 puntje achter op plaats 5. Plaats 4 geeft recht op nu even feest vieren. En dan ja, volgende week, of die week erop gaat het vizier gewoon weer op het veld. Maar dit is natuurlijk fantastisch. We zien het allemaal weer. Ja. En naast het eerste team werden ook het derde en het vierde team van Oranje-Wit zondag kampioen. Vandaag nog een knalparty. Ja, zeker. Ja, zeker. We hebben nog een lange dag, hè? Dus ja, we kunnen nog even door. We zijn vroeg begonnen. Ja.